Première documentaire Grote Kerk. 24 uur lopen voor het Longfonds. Het is vandaag 2 september. Dit is het Pelemaasjournaal. Afgelopen zaterdag ging de film In Hemelsnaam in première. In de toren van de Grote Kerk van Venray was de documentaire voor het eerst te zien voor publiek. Met een dubbele druk op de knop startte burgemeester Hans Gielissen het beeldverhaal over de geschiedenis van de Grote Kerk. Deze film is de uitkomst van een samenwerking tussen verschillende partijen. Stichting Carillon Venray raakte aan de praat met de organisatie van de Liberation Route. Zij zochten naar een goede plek voor hun luistersteen. Toen was haar de klik. Dus wij hebben een project gemaakt dat past bij hun luistersteen, bij dat project. En zij hebben een extra verdieping door ons project hier in de toren. Bij het bedenken van de vorm van het project stond één vraag centraal. Hoe kun je in een relatief korte tijd veel informatie verstrekken? We dachten dat gaan we niet doen met geweren en helmen. Maar iets video-achtigs wat echt aanspreekt. Dus het moest iets korts worden, het mag ook niet lang duren. En het moet jong en oud aanspreken en vooral jong. Dat is voor ons belangrijk. Toen het idee voor een beeldverhaal werd bedacht, begon de zoektocht naar geschikt materiaal. De organisatie kwam in contact met Sjaak van Zinten van Zimfit. Wij wisten dat hij een heel groot archief heeft, misschien wel het grootste archief van Venray over de oorlog en de situatie hier. Hij is heel betrokken bij dat onderwerp en hij heeft ook de film De Slag om Overloon gemaakt. Dus Harry is toen gaan praten met Jacques en die wilde ook graag meewerken. In de film wordt met name stilgestaan bij het lot van de kerk in de oorlog en de wederopbouw in de jaren erna. Dit gebeurt aan de hand van de thema's ambitie, verspilling en veerkracht. Bij de vormgeving van de documentaire zijn bewuste afwegingen gemaakt. Om inzicht te geven in de tijd hebben we een tijdlijn laten meelopen. Zodat je ziet heel veel beeld, maar ja, waar zitten we eigenlijk in de geschiedenis? We hebben er ook expres geen oorlogsfilm van willen maken, maar een informatieve film, zodat ook jonge kinderen er naar kunnen kijken. Hè. Dus er zit geen bloed aan de muren. In Hemelsnaam is iedere woensdag en zaterdagmiddag tussen 2 en 4 te zien in de toren van de Grote Kerk. De korte film draait tot en met 18 oktober. Dat is eigenlijk het moment dat alles bij elkaar komt. Dan is er 's middags om 12 uur de onthulling van de luistersteen hier op deze plek. Aanstaand weekend wordt een 24 uur sponsorloop georganiseerd op de atletiekbaan van ATV Venray. Met als doel het inzamelen van geld voor een vaccin tegen astma. Hier gaat het zaterdag allemaal beginnen, op de atletiekbaan van ATV Venray. De initiatiefnemers zijn bezig met de laatste voorbereidingen voor het evenement. Een 24-uursloop voor het goede doel. Georganiseerd door partners Jos Efting en Dana van Ewijk uit Holthees in samenwerking met Mandy van Dijk. Het idee kwam van Dana, die ervaring heeft met astma. Ik heb zelf astma, ik heb een dochtertje die heeft astma en meerdere eigenlijk in mijn omgeving. Waarvan ik eigenlijk zat van, daar wil ik wat mee doen. Zelf red ik het niet om bijvoorbeeld de Nijmeegse Vierdaagse te gaan lopen. Dus toen ben ik gaan puzzelen, wat wil ik dan gaan doen? En kwam eigenlijk op dit idee uit. Waarom is het zo belangrijk dat er geld wordt ingezameld voor dit doel? Nou, we hebben als doel om vaccinatie te laten maken tegen astma. Nou, om te hopen dat er mensen zijn die er later dus geen last meer van hebben. Alleen daar is wel heel veel geld voor nodig. Dus we hopen zoveel mogelijk op te halen, ook door nevenactiviteiten die we hier rondom de baan hebben. Om zoveel mogelijk geld binnen te halen hebben de organisatoren al enkele sponsoren gezocht. Het evenement wordt voor het eerst georganiseerd. En daarom is het ook voor de initiatiefnemers spannend hoe het precies gaat verlopen. Ze hopen zondag terug te kunnen kijken op een geslaagde actie. Ten eerste dat het een goede 24-uursloop is geweest met weinig uitvallers. En uiteraard een leuk bedrag bij elkaar te verhalen. Hoeveel mensen doen er op dit moment al mee? Wij hebben een 15-tal personen waar we echt concrete tijden bij hebben. Er staan nog wel een x-aantal lopers die zeggen van we komen dat weekend. Die kunnen nog geen tijden invullen door bijvoorbeeld werkzaamheden of door een schoolrooster. Daarbij kan ik altijd zeggen, zijn de mensen die het weekend toch willen lopen, kunnen altijd op de baan komen, kunnen er zich erbij inschrijven. Nogmaals, hoe meer zielen, hoe meer vreugd. Iedereen vanaf 11 jaar kan meelopen.
Ook mensen met rollators of moeders met kinderwagen. Presentator Johan Flemmings geeft zaterdagmiddag rond 2 uur 's middags het startschot. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Op donderdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht koelt het af tot ongeveer 10 graden. Morgen overdag is het vrij zonnig. Er zijn enkele stapelwolken, maar het blijft droog. 'S Middags en in het begin van de avond wordt het aangenaam warm met zo'n 24 graden. Dankjewel voor het kijken en graag tot donderdag.